Maar waarom kiest ze juist voor een jongen met poëzie? Wordt een dagelijks net een publiekstrekker, zou je denken. Ten eerste vind ik nooit dat je met cultuur de makkelijkste weg moet kiezen. Dus we laten ons niet afschrikken door iets wat zogenaamd moeilijk is. Het is zogenaamd moeilijk, want poëzie is juist, omdat het voorgedragen wordt door de dichter zelf, is dat veel gemakkelijker dan wat dan ook. Je begrijpt het misschien allemaal, maar poëzie is de koning of de keizer onder de literatuur natuurlijk. En het is prachtig om alleen maar te luisteren, en ook al begrijp je het niet helemaal, dat is niet zo erg, je ondergaat het. Kom, bing me de houtjes onder. Ik had een krappe griene jongensleeskens aan, bing me de houtjes onder. Die is tot de tijdelijke afstand tussen ons. Want ik die oren grenzen heen droeg ons en kind, maar spelen één keer de houtjes onder.